Mattie, daar zijn we weer, lieve mensen. Weer een vlogje over de road to the bodybuilding stage. Ik wilde eigenlijk mijn vlog houden over mijn trainschema. Ik train op dit moment 5 dagen in de week. Dus 2 rustdagen, woensdag en zaterdag. Echter, ik loop al weken bij mijn coach te klagen dat ik vind dat ik te weinig doe. Dus voor mij is het, ik heb een dikke 15 jaar niks anders gedaan als dag in dag uit knallen en trainen. En niet dat ik dan, ja, iedereen die mij kent weet dat ik gewoon 's morgens vroeg 5 uur, 6 uur gewoon lekker kan gaan trainen. En dan 's avonds nog een keer. Maar dat wil niet zeggen dat ik me 's morgens helemaal het snot in de ogen getraind heb. En dat ik dat 's avonds nog een keer doe. Ik pakte er altijd wel mijn momenten in. Met dit is gewoon is een ander verhaal. Is lastig. En ik zit dagelijks te bellen of te appen met mijn coach. Over dat ik ben zo onrustig van binnen. Ik wil zoveel meer doen. En hij adviseert steeds rust. Volgens mij heb ik nu zo lang en zoveel geklaagd bij hem. Dat Chiro eindelijk een beetje gezwicht is onder de druk. Of hij denkt, laat die kale rooi maar eens op zijn bek gaan. Dat kan ook. Zaterdag heb ik namelijk weer een check-up. Dan gaan we kijken naar wat de progressie is. Ik zweef nu ergens tussen de 88 en de 89 kilo in. Mijn lijf heeft, tot verbazing van ons allebei, verkeerd, apart gereageerd op de ophoging van de voeding. Omdat we hebben eigenlijk op behoefte, op vraag, hebben we het schema opgevoerd. Dus ik moest meer gaan eten, omdat ik hongergevoel kreeg tussen de maaltijden door. Echter, bij die ophoging, er is er ergens een switch gekomen in het lijf. En dan komt er toch in één keer te veel binnen. En dan wordt weer niet goed verwerkt. Of ja, dat kan van alles zijn, hè. Kan dat mijn lijf er nu aan gewend is dat die minder moet verbranden. Hè? Vroeger was het gewoon knallen, beuken. En ja, dan moest je ook heel veel calorieën voor innemen. Wel minder als wat ik nu doe. En nu dat dat minder is, worden denk ik de vetten wat beter opgeslagen. Dus wat het nou precies is, weet ik niet. We zitten in ieder geval weer terug op het eerste voedingsschema. Dus op het magerste schema zit ik weer. Ik heb inderdaad tussen mijn maaltijden door wel hongergevoel. Om dat een beetje op te lossen, heb ik het volgende gedaan. Normaal, zeker de mensen die mij kennen, ik heb niet veel tijd om te eten. Dus als Kuipers moet eten, dan gaat hij eten. En ik heb daar niet veel minuten voor nodig. Dus ik probeer zoveel mogelijk een eetmoment te spreiden. Ik moet bijvoorbeeld, 's ochtends dan heb ik dan mijn maaltijdshake. Nou, dat is no problem. Gewoon bats erin. 2 minuten is Kuipers klaar. En dan mijn tweede ontbijt is mijn BCA en creatine shake samen met 2 eetlepels pindakaas en 2 stuks fruit. Ja goed, die 2 eetlepels pindakaas, daar heb ik inmiddels een handige manier gevonden om die weg te chappen. Dus dat gaat ook sneller goed. Maar de 2 stuks fruit en de rest van de shake, dat eet ik dan maar gewoon tijdens het lesgeven. En gelukkig begrijpen de mensen het en vinden het helemaal niet erg. Zeker als ik met die pindakaasbek eerst. En nu gaat het goed. Maar eerst kwam ik een beetje met zo'n pindakaasbek weer de zaal in. Ja, dan is praten iets. Maar iedereen accepteert dat gelukkig. Maar het is moeilijk. Ik,
Voor de mensen die willen weten waar ik nu naartoe aan het gaan ben. Ik ben nu onderweg naar mijn kickbokstrainer. Je wordt met een vechtershart geboren of niet, daar ben ik van overtuigd. Van een vechter kun je niet maken, een vechter dat ben je. En een vechter kun je wel ontwikkelen. Maar een vechter, je hartje, is het of, je is, ja, of die is het niet. Is mijn beleving. Wees niet, schiet niet uit je panty als jij er anders over denkt. Deze maand ben ik nog niet bij Ali geweest. Dus ik hou me echt netjes zo strak aan het schema als mogelijk. Hier en daar haal ik sommige tijdsframes niet. Dat ik bijvoorbeeld voor 5 uur moet ik een workout gedaan hebben. Ja goed, daar red ik helaas niet als ik 14 uur op een dag les moet geven. Dan zit hij erna, maar dat is niet zo ramp. Maar ja goed, mijn vechtershartje klopt nog steeds natuurlijk voor kickboksen. Dat is een liefde, dat is een heel groot onderdeel van mijn leven geworden. Mijn teammaten zijn onderdeel van mijn leven geworden. Van mijn trainer Ali Gunyar heb ik natuurlijk niet alleen heel veel kickboksen geleerd, maar zeker in de gesprekken die we gehad hebben op weg naar wedstrijden, op de terugweg van wedstrijden. Ja, ik heb er ook levenslessen van geleerd van die man. Dus die man heeft ook een speciaal plekje in mijn hart. En dat mis ik ook. En ik vind het ook gewoon heel eerlijk. Ik vind het ook gewoon lekker om gewoon eens even iemand gewoon eens even flink een pak rammel te geven. En dan en ik vind het ook wel eens lekker om zelf eens een paar tikken weer eens te mogen vangen. Dus daar ben ik nou naartoe aan het rijden. En ik heb daar eigenlijk wel mijn zin in. Ik denk dat mijn conditie als een vaatdoek is nou. Want ja, ik heb eigenlijk sinds mijn laatste partij 23 april heb ik denk ik 2 keer gekickbokst. Moet je kijken, zo weinig is het al. Het is of 1 of 2 keer. 1 weet ik zeker, dat was met Bas. En die tweede, nee, dit wordt mijn tweede, dames en heren. Dus sinds 23 april, het is nu 9 juni, heb ik weer pas 2 keer gekickbokst. Ja, dit wordt mijn tweede keer. Dus mijn conditie zal wel echt als een vaardoek zijn. En daar stond ik vroeger onbekend. Daar ga ik vanavond niet onbekend staan. Ja goed, waar ik vroeger onbekend stond in kickboksen met conditie. Ja, daar ga ik nou aan fitness met bodybuilden weinig tot 0,0 noppes nader helemaal niks aan hebben. Ik merk wel dat ik jarenlang, natuurlijk, mijn spieren heel anders getraind heb. Ik heb hele andere dingen gevraagd van mijn spieren dan wat ik nu vraag. Daar heeft mijn lijf wel moeite mee. Ik merk dat ik tijdens workouts erg veel moeite heb met mind-muscle connection. Dus dat je echt precies de specifieke spier voelt die je aan het trainen bent. Dat vind ik moeilijk. Dat is lastig. En ja goed, de trainfrequentie. Ik vind het moeilijk om van 12 keer in de week trainen na 5 keer in de week te gaan. En daar word ik al rustig van. Ik weet dat ik rust moet pakken, maar ik heb nu voor mijn gevoel veel minder rust dan wat ik eerst had. Vroeger, hè, ik slaap 's middags altijd 1 uur. Dus ik kan de wereld instorten, 's middags 1 uur, dan die is voor mij, dan ga ik op bed liggen. En dan was ik vroeger, man, dan moest ik doorlopen naar mijn bed, anders viel ik al in slaap op weg naar mijn bed toe. En tegenwoordig, ja, 's middags rusten. Ik doe het nog steeds. Maar ik lig gewoon een uur in bed. Wakker vaak. Soms een half uurtje misschien pakken. Ik heb tegenwoordig een trekker op mijn horloge. Die kan mijn slaap trekken. Ik zit gemiddeld tussen de 5,5 en 6 uur slaap per nacht. Ik ben continu eigenlijk wel voor de wekker wakker. Slaap erg onrustig. De
horloge meet wanneer dat je in diepe slaap bent en wanneer dat je in minder diepe slaap bent. Nou, ik zit ongeveer een uur 23 minuten is het gemiddeld, zit ik in diepe slaap en de rest is lichte slaap. Dus voor mij zijn dat tekenen dat mijn lijf nog niet hard genoeg aangepakt wordt, nog niet genoeg getriggerd wordt. Ik voel gewoon te veel energie nog in mijn lijf bruisen. Dus zaterdag is de check-up. En dan hoop ik dat uiteraard dat de resultaten goed zijn. Ik vind dat moeilijk om te zien ook bij mezelf. Omdat ik, ja, je kijkt elke dag naar jezelf. En ja, goed. Hetzelfde als dat je, weet ik veel, een tafeltje gaat bouwen. Iedereen ziet dan meteen, oh wat een mooi tafeltje. En jij ziet elke fout die je gemaakt hebt. En ik zie ook nog elk dingetje wat beter moet aan mijn lijf. En dat is lastig, dat is frustrerend. Maar goed, daar doen we het maar mee. Dus Ciro die gaat kijken of hij het op kan hogen. Mijn schema. In de hoop dat ik eigenlijk wat meer rust krijg. Want slaap is gewoon heel belangrijk. Hè? Dat is je moment dat je spieren ook groeien, hè? In rust. Maar mijn lijf die schiet nu niet in ruststand. En vorige keer toen ik met Bas gekickbokst heb. Ja, dat was mega lekker en dat geeft ook voldoening. Dat ontlaat. Ja goed, iedereen die kickbokst die weet wat kickboksen al mentaal met je doet. Dus ik was fysiek en mentaal was ik gewoon bad, klaar als een communiejasje. En dat hoop ik vandaag ook weer te bereiken. Maar ik wil het dus eigenlijk nou structureel gaan hebben, ook met mijn trainschema. Het is erg frustrerend als je helemaal geeft tijdens de workouts die ik opkrijg van Ciro. En zeker de mensen die op mij op maandag zien. Maandag is leg day. En ik had daar vroeger eigenlijk altijd een hekel aan. Nu vind ik dat eigenlijk de fijnste dag. Want dan heb ik tijdens de training zelf het meeste pijn aan die spier wat ik aan het trainen ben. En als mensen mij zien lopen, ja, die lachen zich kapot. Dat is net alsof ik met mijn vingers op wc-papier geschoten ben. Dus die vinden dat prachtig. Maar wat mij dan weer frustreert, is de dag erna voel ik niks. Ja, niks. Kijk, als ik dan een gewoon squatje maak, dan voel ik, ah, oh, ja oké. Ik heb iets gedaan met de benen. Maar om nou te zeggen dat ik mijn broek vol jets van spierpijn, nee. Meestal slaat spierpijn een dag over, hè, de echte spierpijn. Dus dan hoop je op de dag erna flinke spierpijn en dat is dan tot op heden niet gebeurd. En het probleem is, ik heb daar met elke spiergroep heb ik daar last van. En dat heeft natuurlijk ook te maken met de mind-muscle connection, wat ik heel moeilijk vind. Dus daar ben ik echt heel hard mee bezig en dingen opzoeken, lezen, video's bekijken, hoe bewegen mensen, vragen stellen aan mijn coach. Maar dat valt tegen, maar ook het stukje voldoening valt dan tegen. Ja, ik stuur elke keer foto's van voor en na de training naar mijn trainer. En die zegt ook, nou ja goed, ja, ik zie serieuze pump. Ja goed, ben ik misschien te kritisch, maar ik zie dat niet. Dus dat zijn allemaal dingen, daar gaan we het zaterdag over hebben. Dus ik denk dat volgende week misschien een iets interessantere vlog wordt dan deze. Of in ieder geval een vlog waar meer nieuwe informatie in naar boven komt. Dit is eigenlijk een vlog gewoon samengevat, die 14 minuten. Dit is een vlog gewoon vol geklaag. Dat het allemaal lastig is, moeilijk is, tegenvalt. Anders is. Maar ja, goed. That's it. Ik weet niet of je een bodybuild hart moet hebben. Ik heb wel een sporthart gelukkig. Dus ik hou van sport. Ik hou van een fysieke en mentale uitdaging. En persoonlijk denk ik ook dat daar een stukje in zit. Waar Ciro en ik een weg
in moeten gaan vinden. Kijk, in de bodybuilder ben ik een absolute nieuweling. Terwijl ik wel meteen op een next level niveautje in november een wedstrijd ga doen. Maar als sportman, ja goed, heb ik op het hoogste niveau getraind en gesport. Dus mijn lijf kent de klappen van de zweep. Ja goed, dit is dan een andere zweep. Maar ja goed, klappen zijn klappen. Dus ik denk dat ik anders aangepakt kan en mag worden dan de geroutineerde bodybuilders. Omdat mijn lijf de afgelopen 15 jaar totaal anders geprogrammeerd is geworden dan de geroutineerde bodybuilders. Dus ik hoop dat ik na zaterdag, dus de volgende vlog, dat ik daar meer informatie over kan geven over ons nieuwe strijdplan. Althans, ik hoop dat er een nieuw echt strijdplan komt. Hij gaat kijken of we het op kunnen voeren, aan kunnen passen. Dus ik hoop dat eruit komt. Ik ga, als ik mijn nieuwe schema bekend is, natuurlijk ook nog eens een keer inhoudelijk over mijn schema babbelen. Sets, reps, soorten oefeningen die ik doe. Heeft nu niet zoveel zin, omdat ja, ik kan nu wel zeggen wat ik nu doe. Maar vanaf volgende week is het anders. Dus ja, dat is ook verloren tijd. Dus als je iets leuk vindt om te horen en te zien, like en abonneer sowieso even dit kanaal. En knal in de comments wat je graag wil horen en zien. En dan ga ik ermee aan de slag. Ik rij nog even door. En dan ga ik dadelijk een paar mensen hopelijk